hartelijk welkom bij Politiek Café Hengelo's Pijl. Een samenwerkingsproject van de Twentse Courant Tubantia, Radio Hengelo TV en het Rabo Theater. Vanavond praten wij over de raadsverkiezingen in maart 2018. En we doen dat naar aanleiding ook van de landelijke verkiezingen, die misschien een voorbode zijn van wat er lokaal gaat komen, maar misschien ook niet. We gaan dat horen van 6 fractievoorzitters die we hebben uitgenodigd, 2 blokjes van 3. Allereerst zometeen Zinnes Knecht van Pro Hengelo, Floor van Grauw van de SP en Onno Vichter, VVD. Verder in het programma. Verder in het programma muziek. Dat is deze week, deze maand van Tom de Visser. Een singer-songwriter, geboren in Uden, nu studerend in Enschede aan de Popacademie. En natuurlijk vast onderdeel, vertrouwd onderdeel in het programma, Pier van Dijk. Zeer vertrouwd. Pier van Dijk, ja. die ook kijkt op hoe het nou gegaan is met die Tweede Kamerverkiezingen en hoe het, waar het naartoe gaat met de lokale politiek. Ja. Dat zometeen. Onno, na de verkiezingen, maart 2018, ga jij dan door of niet? Zo, ja. Ik ga de kandidaat stellen voor de lijst. Jij gaat je kandidaat stellen voor de lijst. En ook als fractievoorzitter wil je door? Ik ben er nu aan begonnen en ik hoop dat ik dat van de leden ook af mag maken. Oké, bevalt het? Want je bent er nog maar kort. Ja, het is leuk. Bevalt heel goed. Floor van Grauw, voor jou dezelfde vraag. Ga je door? Dat weet ik nog oprecht nog niet. Waar hangt het vanaf? Dat hangt van een heleboel dingen af. Ook van wat voor afspraken ik met het thuisfront kan maken. Want er gaat toch een verplichting aan van 4 jaar. Welke kant de SP-afdeling Hengelo op wil. Hoe de gesprekken met de kandidatencommissie. Hoe lang ben je fractievoorzitter nu? Voor de tweede periode, moeilijk rekenen, 7 jaar. Zeven jaar, dat is wel lang. Is hartstikke lang. Ja, heel lang. Gezin is, jij dan? Ik heb nog geen idee. Nee. Waar hangt het bij jou vanaf? Nou, eigenlijk privé, de keuze die we daar gaan maken. Het klinkt een beetje ingewikkeld zo, maar privé is privé. Maar we gaan daar wat keuzes maken. Daar waren we een jaar geleden ook al mee bezig. En daar laat ik het over afhangen. Want ik vind, als je nog een keer gaat, dan moet je proberen voor 4 jaar te gaan. Is Pro klaar om collegeverantwoordelijkheid te dragen? Even heel snel? Ja, al lang. Al lang? 3 jaar geleden. Ben je dan beschikbaar als wethouder? Hetzelfde vraag, hetzelfde antwoord als Sunnet. Ja, als we een totaal andere keuze maken. Maar twijfelen in de politiek lijkt niet goed. Nee, dus dan moet ik een beslissing gaan vallen. Oké. Ja. VVD? Is VVD klaar voor de coalitie? Absoluut. Ja, we hebben goede mensen, we hebben goede ideeën, ook voor Hengelo. Ik denk dat de thema's die nu bij de gemeente of bij de Tweede Kamerverkiezingen zijn aangeslagen, dat die ook lokaal door zullen spelen. Dus ik denk dat ons geluid daarin nu aanslaat. En we gaan er alles aan doen om dat voor de gemeenteraad ook te doen. En dan de VVD is wat dat betreft, en eigenlijk misschien wat minder, maar in andere gemeenten ook gewoon wel een bestuurderspartij. Dus het lijkt me mooi als we in Hengelo ook wat meer VVD-beleid kunnen gaan voeren. SP? Wij zijn klaar om door te besturen. Maar dan gaan we eerst de kiezer wat van vinden, denk ik. Ja. Een keer oppositie, is dat gezond voor een partij? Oppositie voeren is in ieder geval voor een raadslid altijd gezond. Hè. Je leert wat beter je partijen doorkennen, je eigen mening ontwikkelen. Ik denk dat het voor iedereen gezond is om met zeker regelmaat oppositie te voeren. Maar wat de SP betreft, wij de komende 4 jaar nog niet. Nou ja. Een en ander hangt natuurlijk ook af van hoe er gestemd gaat worden volgend jaar in Hengelo. En als het goed is, hebben we daar een filmpje over opgenomen in Hengelo op straat. Nou. Heeft u gestemd afgelopen jaar? Kamerverkiezingen, bedoel je? Ja. Ja, dat hebben we gedaan. Ja, klopt. Ja? Ja. En mag ik vragen op wie u heeft gestemd? CDA. De SP. Op GroenLinks, Jes Klaver. VVD. Nou, dat is mijn geheimpje. Maar, oké. Volgend jaar zijn de gemeenteraadsverkiezingen. Gaat u op dezelfde partij stemmen? Ja. En ook omdat het uw partij is? Ja. Ik ga me eerst goed verdiepen wat ze te bieden hebben en wat andere partijen te bieden hebben. Daar heb ik nog geen idee van. Geen idee. PVV die wil ook graag een meer gemeente. Gemeentes, yes. En wat vindt u daar nou van? Oh, goed besluit wel. Nou, als ze wat gematigder worden, dan vind ik het prima. Dat moet ze zelf weten. Ja, dat is vrijheid van keuze. Het is niet mijn keuze, maar... Op zich een goed idee. Daar komen ze niet aan toe. En waarom niet? Omdat Hengelo wat anders gezind is dan de rest. En dat is misschien wel een goed idee om tegen stem te kiezen.
Of als ze een motie indienen, dat ze weggestemd worden. Dat is veel beter dan ze te negeren. In principe hebben alle partijen die hebben wel ergens iets goeds in zich. En wij moeten er met z'n allen uitmaken wat we er liefst in willen. Laten we zittingen willen gaan nemen. Laten nemen. En ja, dus ook de PVV moet je wel een kans geven, vind ik. Anno Vichter, VVD landelijk de grootste. Toch een flinke klap gehad. 10 zetels, geloof ik, hè? Ja, 42, 32. We hadden 41 en nu 33. Dus 8 is nog fors. Maar is die lijn door te trekken? Niet de verlies dan, maar de grootste worden. Ik hoop niet dat we in Hengelo 8 verliezen. De grootste worden in Hengelo, is dat denkbaar voor jullie? Ja, dan moeten we zien. We zijn nog nooit de grootste geweest in Hengelo. We zijn nu bij de Tweede Kamerverkiezing voor het eerst wel de grootste. Dus nou, we gaan natuurlijk alles aan doen om dat ook bij de gemeenteraadsverkiezingen door te trekken. Maar we gaan het zien. VVD wordt ook gezien als een PVV light. Is dat ook jouw opvatting? Nee, wat de PVV in het verleden waardering had voor de PVV is dat zij heel goed waren in het benoemen van problemen. Ja, ik denk dat ze nu vooral bezig zijn met problemen maken. Ik denk als je kijkt naar de hele campagne die gevoerd is, hè, de optimisten versus de pessimisten, problemen oplossen versus problemen maken. Ik denk dat er flinke verschillen tussen de VVD en de PVV zitten. Okay. Ook als je kijkt op het gebied van zorg en het hele sociale domein, zeg maar, zitten er ook gewoon grote verschillen tussen de VVD en de PVV. Oké, gezien is, ik stap even over, gezien is Pro Hengelo was de grootste, hè, geloof ik, qua aantal stemmen. Maar blijft dat zo? Ja, dat blijft zo. We hoor je in de stad daar een en ander over? Nou, in de zin van krijgen positieve geluiden. Kijk, ja. Wat Pro Hengelo heeft gedaan. En ik denk dat dat de mensen daar ook naar zoeken. Die zoeken naar een partij die ook eens na de verkiezingen laat zien dat ze ook doen wat ze beloofd hebben. En dat hebben we als Pro Hengelo heel nadrukkelijk gedaan. Maar jullie beloven heel veel. Dus kun je dat allemaal nakomen dan in een coalitie? Ja, kijk, wat je niet, in een coalitie zul je toch iets moeten onderhandelen. Maar er zijn een aantal punten die zullen voor ons knetterhard zijn. Wat is voor jou een heel belangrijk punt? Op dit moment durf ik het nog niet te zeggen, want we gaan pas over een jaar. Maar ik kan wel even teruggrijpen naar de vorige verkiezingen. Waar wij heel nadrukkelijk gezegd hebben, het stadskantoor is voor ons een hard punt. Wij gaan niet in een college zitten die voor een stadskantoor gaat. Maar die wordt gebouwd nu? Ja, hij wordt helaas gebouwd. Ja, dus daar kun je niks meer mee scoren? Nee, daar kunnen wij niks meer mee scoren. Die tijd is geweest. We zullen wel op tijd gaan wijzen op waar het allemaal misgaat. Want daar het misgaat, daar zijn we heilig van overtuigd. Okay. De eerste tekenen zijn er ook al. Oké, Floor. Ja, sorry. Nee, mijn vraag is of dat een breekpunt is voor Pro Hengelo. Want gemeenteraadsverkiezingen 2014, dus kwam Pro Hengelo als grootste partij uit de bus. Ja. Toch is Pro Hengelo nog altijd een oppositiepartij. Ja, maar goed, dat had natuurlijk ook te maken met de spelletjes die er in Hengelo gespeeld werden om te komen tot een oppositie. En dan maakte het niet zo heel veel uit of je nou gewonnen of verloren had in de verkiezingen. Dat zag je ook heel nadrukkelijk. Nou, je geeft het zelf aan. We willen niet samenwerken met een partij die voor een project als Lange Leen is. Langeweem in het stadskantoor. Het stadskantoor hebben wij nadrukkelijk gezet, dat was voor ons een hard punt. Ja. Maar daar heeft hij niet op vastgelopen hoor. Absoluut niet. Maar is er iets wat jou weerhoudt om een coalitie aan te gaan met bijvoorbeeld de SP? Nee. Geen punten vooraf waarvan nee, je zegt? Nee. Kijk, ik zou het goed vinden voor de stad en voor de SP dat ze nu eens een keer minimaal 4 jaar aan de kant gaan. Nou, daar moet Floor even op reageren. We hebben het net al een beetje over gehad. SP is oppositiepartij. Maar ik draai het eerst even om. SP samen met Pro Hengelo in een college, kan dat? Ja hoor, dat kan. En op basis waarvan? Ik denk dat we op heel veel punten elkaar wel kunnen vinden. Dat we allebei wel hebben dat je moet zorgen voor je medemens. Dat je daar een collectieve verantwoording in hebt. Ik denk dat hele belangrijke onderdelen zijn. Waar is het dan fout gegaan 3 jaar geleden? Want Pro Hengelo was de grootste, had de formatieopdracht. En uiteindelijk stonden ze met lege handen. Waar gaat het dan fout? Zit dat in het persoonlijke contact of zit het in de inhoud van het programma of wat? Ja, dat is wel een beetje lastig, want dan ga ik dingen zeggen die in de onderhandelingen benoemd zijn. Daar kun je niet zo heel veel mee. Maar ik denk dat de chemie wel ontbrak. Dat het vertrouwen onderling ontbrak van we komen daar samen uit en we kiezen samen een richting. En is dat veranderd? Merk jij dus een andere toon? Ik merk op sommige momenten wel een andere toon. Maar ik denk een constructieve toon. Er is een verschil tussen oprecht oppositie voeren en zeggen wat je vindt en constructief zijn. Ja. Dus ik denk dat ze wel zeggen wat ze vinden. En dat is wel een basis om samen te werken. Je moet in ieder geval weten van elkaar wat je aan elkaar hebt.
Nou, ja. Is PVV heeft 12,1% ja. Van de stem in Hengelo is naar de PVV gegaan. Daarmee zijn ze, als je kijkt, hè, de ranglijstje maakt, is het de vijfde partij in Hengelo. Wilders heeft een lijst naar buiten gebracht waarin hij aangeeft met 60 gemeenten, daar willen we meedoen. Gemeenteraadsverkiezingen, dat is in Overijssel, is dat Enschede, Almelo en Twenterand. Ja. Hengelo staat daar niet op. We hebben, Nog niet. We hebben, daar komen we zo op terug. Roy van Aalst, Tweede Kamerlid uit Hengelo, uitgenodigd. Ja. En Edgar Mulder, we zijn van de uitnodiging afgezien. Met de vragen, misschien kunnen jullie die beantwoorden. Is er, 12,1% heeft gestemd op PVV, vijfde partij. Is er in Hengelo ruimte voor rechts? Dat sowieso, denk ik. Als je kijkt naar de... En dan is de vraag of de PVV rechts is. Maar als je kijkt naar Hengelo, de uitslag van de Tweede Kamerverkiezingen. VVD, de grootste partij voor het eerst. Het CDA, die in de campagne een soort van alternatief voor de VVD wilde vormen, heeft ook flink gewonnen. Ook de PVV, hoewel de vijfde partij, heeft ook flink gewonnen. Nou, je ziet dat de Partij van de Arbeid heel erg heeft ingeleefd. En dat eigenlijk de SP daar helemaal niet van heeft kunnen profiteren. En dat GroenLinks daar in beperkte mate van heeft kunnen profiteren. Ja, maar dan kijk je landelijk, hè? Want als je wat in Hengelo is gestemd. Van 13,2 naar 13 voor de SP. Ja. Dat is niet van geprofiteerd. Maar nee, dat is niet van geprofiteerd. Is ook niet ten nadele gegaan. Nee, 0,1% is er dan vanaf. Dus, maar goed, als de PvdA, die heeft meer dan 30 zetels ingeleverd, dan zou je toch denken dat die ergens op links zouden moeten blijven. Nou, dat zie je gewoon niet gebeuren. Je ziet VVD voor het eerst de grootst, CDA flinke winst, ook PVV een flinke winst. Dus maar de PVV aan de rechterkant van de VVD, die ruimte, die ruimte is er dus, om 12% heeft gestemd op die PVV. Hoe zou je die PVV dan, stel dat het jou meedoen, en dat horen we zo meteen misschien nog, hoe zou je die PVV dan de wind uit de zeilen kunnen nemen? Dat is toch een groot risico voor de VVD, dat ze die stemmen wegpakken. In de eerste plaats weet ik niet of die stemmen echt per se vanuit de VVD weg zijn gelopen. Ik denk dat die ook misschien alle vanuit partijen de SP. Natuurlijk. Alle ja, partijen. Precies. Er zit een winstje in. Maar kan net wat die ene zetel, schelen? Ja, nee, dat is zeker zo. Maar wat ik denk dat heel veel Hengelo'ers ook nu hebben laten zien, dat ze heel graag op degelijke partijen stemmen die te vertrouwen zijn, die voor stabiliteit zorgen. Ja, dat doet de PVV natuurlijk niet. Dus ik denk als je gewoon het verantwoorden uitdraagt, ik denk dat dat voor veel Hengelo'ers toch wel aanspreekt. Een coalitie VVD-PVV, zou dat dan mogelijk zijn? Dat weet ik niet. Ik denk dat dat heel erg af ligt van de persoon en of ze te vertrouwen zijn. En als er al mensen komen, ik heb werkelijk geen idee wat voor types dat dan zijn. Is er een fractievoorzitter hier aan tafel die zegt nooit met de PVV? Nee, het ligt eraan waarvoor mensen die plaatsen gaan innemen en wat ze willen uitdragen in Hengelo. Ik zeg daar inderdaad nog helemaal niks over. Nee. Maar ik heb geen idee. Het enige wat ik wel constateer is, hè, we zeggen maar 12%. Maar 12% is natuurlijk best heel veel. En dat is echt een heel groot deel van de Hengeloze bevolking. Ja. Die zegt van nou, wij zijn met een heleboel dingen niet eens. En wij denken dat de PVV ons daarbij zal helpen. Of die laten een geluid horen. Dat moeten we gewoon heel serieus nemen met z'n allen. En volgens mij maakt het dan ook helemaal niet zoveel uit of de PVV nou wel of niet meedoet. Die problemen liggen er wel en die komen wel ergens vandaan. Nou, en hoe daarmee om te gaan? Want als ik kijk naar de uitslag voor Hengelo dan, de Tweede Kamerverkiezing hoe er gestemd is, SP, PVV, dus dat is 1%. Maar dus die marges die zijn klein. Maar het is wel, zoals je aangeeft, het is wel 12%. Wie gaat, het is een geluid waar wat mee gedaan moet worden, wie gaat dat doen? Ja, ik denk dat daar weer de taak voor ons ligt. Je mist ons in die uitslagen. En dat is ook logisch natuurlijk, want wij heten niet voor niks pro-Hengelo. Wij richten ons volledig op Hengelo en alleen op Hengeloze punten. Ja. Waar trouwens ook meteen mijn punt zit van ja, ik zit niet echt te wachten op een PVV. Want de echte PVV-punten zijn vooral landelijk gericht. Mm-hmm. En we roepen wel met z'n allen, ik hoorde Gerard net ook doen, van ja, ze zitten rechts van de VVD. Nee, ze zitten helemaal niet rechts van de VVD. Hun stemgedrag in de Tweede Kamer is behoorlijk links. Sociaal. Is behoorlijk links. Alleen op een aantal punten. Nou ja, maar dan heb je wel over het vreemdelingenbeleid. Ja, maar dat over, is toch heel daar heel zitten, dominant. Daar zitten ze behoorlijk rechts. Ja, en daar krijgen ze de meeste publiciteit. Ja. Maar
op nogal wat punten zijn ze echt wel behoorlijk aan de linkerkant bezig. Dus ja. De rechtse vraag, ja, de vraag ja, maar die linkerkant blijft onderbelicht. Zeg maar in de publieke opinie is het met name die rechterkant die heel erg aantrekt. Daar laten ze zichzelf behoorlijk op zien. Ja. Maar als ik kijk naar de linkse standpunten van de PVV, dan kan ik me daar in nogal wat standpunten kunnen wij ons goed vinden. Ja. Okay. De vraag is natuurlijk wel van hoe zich dat lokaal zal gaan uiten. Hè? Dat is wel lastig bij een partij die A, geen vereniging is. Hè? Dus er is ook geen controle van bovenaf. Er zit geen visie achter wat dat betreft. Landelijk zitten sociaal-economisch best soms aan de linkerkant. Maar ja, maar hoe zich dat vertaalt in de gemeentes, dat is echt heel erg afwachten. PVV is ook anti-Europa, hè, eigenlijk. In hoeverre profiteert een gemeente als Hengelo van Europa gezien is? dat is een heel ander punt, maar ja, dat is zeker wel ook een vitaal punt. Het is een beetje overschakelen, ik heb geen idee. Natuurlijk zijn overschakelen is toch geen probleem? Dat is geen probleem. Er zijn natuurlijk Europese subsidies die in Hengelo binnenkomen. Dus ja, maar of we er nou voordelen of nadeel van hebben van Europa, durf ik je zo uit mijn hoofd niet te zeggen. Ik weet het niet. Floor? Ik denk dat het op lokaal niveau heel erg lastig is. Er zijn inderdaad wel subsidies, maar die zouden anders op een andere manier verdeeld worden. Ik denk dat Europa vooral veel invloed heeft op landelijke wet en regelgeving. Hoe we daarmee om moeten gaan. Dat je daar een stukje van je autonome keuzes aan het kwijtraken bent. En niet zozeer op lokaal niveau. Ik heb begrepen dat Hengelo vele miljoenen binnensleept uit Europa. Dus hoe is dat dan te rijmen met elkaar, Onno? Ik denk dat bij Hengelo vooral veel aan heeft. Het zijn toch de interne markt. Ja. Als je kijkt naar mooie bedrijven die we hebben als AkzoNobel, Stork, Thales. Ja, die hebben echt heel veel belang bij een vrije markt. Waarin ze makkelijk ook met andere landen kunnen handelen. Dus ik denk alleen al daarvoor. En dan heb ik nog niet eens over de subsidiepotjes. Want daar irriteer ik me nog wel eens aan. Mm-hmm. Maar als je kijkt naar wat voor kansen dat ook geeft voor de bedrijven die we in Hengelo hebben. Dan denk ik dat we daar echt een dikke plus onder de streep hebben. Dat is natuurlijk een feit. Waar mij om ging, en daarom sneed ik het aan, dat ik eigenlijk niet zo goed de lokale toevoeging van de PVV zie. Als ik kijk waar de PVV zich druk over maakt, dat is inderdaad Europa, islamisering. Ja. Daar heb je plaatselijk eigenlijk nooit wat mee te doen. Ik kan me niet herinneren, ik zit nu toch al een paar jaar in de gemeenteraad hier in Hengelo. Ik kan me niet herinneren dat er zo'n punt aan de orde is geweest. De onvrede bundelen gaan ze in Almelo doen en in Enschede. Ja. Ja. Maar die onvrede is dus hier ook wel in procentueel uitgedrukt, 12% best veel. Er is wel onvrede. En hoe ga je dan, ik bedoel, dat is, je kunt ook zeggen van de politieke partijen bedienen de Hengelo's onvoldoende. Als er zoveel onvrede is, 12%, dan zou je dat misschien moeten oppakken. Ja, maar hoe doe je dat dan? Maar dat zeggen we al jaren. En we hebben al jaren in ons verkiezingsprogramma staan hoe wij vinden dat het opgepakt moet worden. Hoe ga je die 12% en dat er op een andere manier. Nou, ten eerste ga je die mensen echt serieus nemen. En je gaat dus op een andere manier de stad besturen. Die ga je op een open manier besturen. Nee, maar je houdt dus voordat het besturen aankomt, al voordat er gestemd gaat worden, maart volgend jaar. Want we praten hier over 12%. Ik denk dat iedereen graag die stem eens aan zich wil binden. Hoe ga je dat doen? Nou, dat zullen we op dezelfde manier doen als de vorige keer. Nadrukkelijk laten zien waar wij voor staan. En de mensen weer nadrukkelijk beloven dat wij ook na de verkiezingen daarvoor zullen gaan. Kan je alvast één punt noemen? Wat is belangrijk voor ProHengelo 2018-2022? Nee. Durf ik je nu nog niet te zeggen. Nou ja, als het gaat om onvrede, maar dat is niet echt een PVV-punt, is natuurlijk de containers. Bijvoorbeeld. De containers, daar gaat het om. Onvrede. Onvoldoende luisteren naar mensen. Floor van Gouw. Binnenstad. In mei is er een politieke markt over afval. En hoe je het verdwijnen van die grijze containers. Jullie sanctioneren dat beleid? Ja. Jullie ook, geloof ik? Nee. Ja en nee. Het is politiek. Ja en nee. Maar dat snapt niemand daar. In Hengelo snapt niemand daar. Daarom ga ik dit nu uitleggen. Ja. Wat wij gezegd hebben is, we zijn best voor dit systeem van de gescheiden inzameling, omgekeerde inzameling. Maar wij willen per se dat de problemen zijn opgelost. Ja. Dat moet. Als we er tegenaan lopen dat niet die gemiddelde afstand wordt gehaald, maar dat mensen die het moeilijk hebben, inderdaad 500 meter, 600 meter moeten lopen. En dat kunnen ze niet oplossen. En dat hebben we ook aangekondigd in de laatste raadsvergadering. Dan gaan wij daar zeker problemen mee. Floor? Ja, ik denk dat de gezinskrijg dat precies goed zet. Dat is ook toen we die hele discussie hierover voerden, waren het ook precies dezelfde argumenten en zijn dat ook de afspraken die met de raad zijn gemaakt. Toen is het ook wel heel erg duidelijk gesteld van, de containers zoals ze nu zijn, dat zijn ze nog niet allemaal. Hè. Die moeten in de loop van dit jaar, moeten er nog flink wat bij komen. Nou, daar zullen we de wethouder aan houden. Er zijn inderdaad de afgelopen raadsvergadering opnieuw vragen over gesteld. Hij heeft nogmaals bevestigd twee dingen. Van A, er is een gemiddelde afstand van 250 meter.
En B heeft hij ook van iedereen die daar problemen mee heeft, daar gaan we gewoon een goed gesprek mee aan. Maar je ziet nu al oude mensen door de stad lopen met een rollator en een zakje er bovenop. Schuifelen door de stad, is dat het beeld dat we moeten willen? Nee, jij zegt niet, maar ik vraag het al even aan de SP. Ik vind het heel normaal dat we een zakje afval of lege flessen of plastic, dat we dat kunnen wegbrengen. Nou, gezonde mensen. Ja, en dus moet je voor de mensen die dat niet goed kunnen, daar moet je een oplossing voor vinden. Onno? Ja, volgens mij moet je inderdaad ook kijken naar dat maatwerk. Je moet ook kijken waar ze nou draaglijk voor. En wat we natuurlijk hebben gezien is dat mensen veel meer verpakkingen scheiden. Hè, waardoor de hoeveelheid verpakkingen ook groter wordt dan het restafval. Ja. Dus volgens mij is het vrij logisch om te denken dat je hiermee minder vaak je afval hoeft weg te brengen. Maar goed, hoe zich dat precies gaat ontwikkelen, moeten we natuurlijk goed in de gaten houden. Want als dat anders blijkt te zijn, moet je daar een ander standpunt over innemen. En dat is ook de reden waarom er toch in mei is gezegd, mei gaan we daar nog eens over praten. Dan hebben we van de eerste wijken de eerste ervaringen. Kun je goed kijken wat voor soort maatwerkoplossingen zijn er al gevonden. Hè? Ja. Want daar zijn ze nu toch mee bezig. Ja, dan ben ik heel benieuwd. Het gaat misschien te snel voor de oudere mens. Dat moeten we dan horen of dat inderdaad zo is. Wordt het richting zorgvraag geduwd, hè? Dat de thuiszorg maar die zak moet wegbrengen. Maar zo werkt het niet, volgens mij. Nee. Dat laatste durf ik nog wel. Zo werkt het aan de ene kant niet. Aan de andere kant zijn inderdaad mensen die het betreft, die hebben vaak al een zorgvraag. Die zijn vaak al bekend, die zijn vaak in beeld. Nou, daar moet je dan inderdaad goed mee gaan praten. Ja, we gaan van het afval toch even terug naar de verkiezingsuitslag en de gemeenteraadsverkiezingen 2018. En dat doen niet wij, dat doet Pier voor ons, Pier van Dijk. Ja, we gaan luisteren naar onze columnist. Stelling. Zogenaamde wereldleiders hebben het beste met de mensheid voor, zeggen ze. Maar dit was een leugen, is een leugen en zal altijd een leugen blijven. Het gaat hen om geld en macht, met alle gevolgen van dien. Hoed u voor journalisten, dames en heren. Het zijn net politici. Ze jokken brokken, alsof het gedrukt staat. En bij de eerste categorie is dat ook werkelijk zo. Neem nu de uitnodiging aan mij of ik maandelijks voor het Hengeloos Pijl een column zou willen schrijven. Die ik dan halverwege de uitzending zou moeten voorlezen. Ik zou dan 2 weken van tevoren het onderwerp geappt krijgen. Om mij bijtijds daarin te kunnen verdiepen. Mijn punt te kunnen slijpen. Om met mijn potlood, voor mij als kunstenaar mijn beste wapen, als ridder, met open vizier, ten strijde te kunnen trekken, ten faveure van Hengeloos Pijl. Onwaar, ironisch en mooi van taal, en dat alles binnen de tijdslimiet van 5 minuten. Woordwapen, moordwapen. En garde! Deze keer ging het bijna mis, wat vermoedelijk het einde had betekend van dit soms bijna gehate intermezzo tijdens een doorgaans gezapig tafelgesprek. Ter zake. Veel beloven, weinig geven, dat doet de gek in vreugde leven. Hij is weer uit, de nieuwe gemeentegids. Gratis af te halen bij het stadskantoor. Ieder jaar kijk ik er rijkhalsend naar uit en spring dan ook meteen op de fiets richting Hazenweg. Alwaar ik er 3 van de stapel gris. 1 voor tussen de rotzooi op mijn bureau, in mijn werkkamer. 1 voor op de Bijbel en naast de vibrators op het nachtkastje in onze slaapkamer. En 1 voor aan een spijkertje aan de ezel in mijn atelier. Niet dat ik schilder. Na mijn slag te hebben geslagen, ga ik er als een haas vandoor, plof hijgend op de bank en begin iets wat zenuwachtig te bladeren, te kijken en te lezen, zoals vroeger in een pornoboekje, glaasje wijn en wat blokjes kaas onder handbereik. Aan mij heb je de eerste uren geen kind.
Wat meteen opvalt is de coverfoto van persfotograaf Christian van der Meij, die met zijn drone de uitkijktoren heeft gefotografeerd. Eindelijk gaat ambtelijk en politiek Hengelo over op het zogenaamde vogelperspectief. En dat is goed. Van het kikkerperspectief krijg je alleen maar zere knieën. Enkele van mijn favoriete pagina's zijn het voorwoord van de burgemeester, het trefwoordenregister, Hengelo, groot, dorp, echt, stad, de evenementenkalender en wat te doen bij rampen en noodsituaties en gemeentebestuur. Het voorwoord van de burgemeester is aan het begin nagenoeg ieder jaar hetzelfde. Dat geeft een vertrouwd gevoel, zo van we zijn weer thuis. Beste lezer, voor u ligt de gemeentegids 2017, enzovoorts, enzovoorts. Nee, burgemeester, ik lig en heb de gemeentegids in mijn hand. Zo te zien heeft u weer hetzelfde overhemd aan, dezelfde stropdas om en hetzelfde businesspak aan. U draagt nu wel een pochet, maar geen Amstketen. Wat zijn dit voor fratsen, Sander? Wel zijn gelukkig een aantal centimeters van de manchetten van het overhemd zichtbaar. Precies zoals het hoort. Volgens Arno Kantelberg in Stijladvies zaterdags in het Volkskrant magazine. Verder staat u dit keer geportretteerd bij het gemeentewapen, waarbij de zeis die uit de korenschoof steekt vervaarlijk dicht bij uw nek zit, om precies te zijn tegen uw oor drukt. Een onesthetische en bedenkelijke foto. Wie zijn kop boven het maaiveld steekt of is soms al in aantocht via de Willem de Klerkstraat. Trefwoordenregister. Van acupunctuur tot zwemmen. In 2016 was het nog van advocaten tot zwangerschap. Klopt, in Hengelo heb je al gauw een advocaat nodig. En is het salaris van een burgemeester niet afhankelijk van het aantal inwoners? Hengelo, groot dorp, echte stad. Hoe kan een dorp in Jezus naam een stad zijn? Kies ergens voor. Blijf een groot dorp, niets mis mee, of word een echte stad, ook niets mis mee. Maar kies. En kies dan gelijk voor kunst en cultuur als speerpunt van beleid. Want ik heb het al eerder gezegd en geschreven, alleen daarmee is de aantrekkelijkheid van Hengelo nog enigszins te redden. Evenementenkalender, een greep waarmee Hengelo kennelijk uniek denkt te zijn. Koopzondag, Koningsdag, Sinterklaas en Kerstmis. Wat te doen bij rampen en noodsituaties, dames en heren. Als de sirene gaat, sluit dan onmiddellijk deuren en ramen en spoedt u naar het noodlijdende Rabotheater, waar u vanaf 12 uur van één voorstelling maximaal 100 kaarten kunt kopen met 50% korting. Sirene sale, op is op. Mijn favoriete pagina's zijn toch wel die over het gemeentebestuur. Althans, wat de foto's betreft. Hingen de leden van het college van burgemeester en wethouders in de gemeentegids 2016 op de groepsfoto nog gemoedelijk tegen elkaar? Op die van 2017 staan ze naast elkaar. Alleen onze Mariska zit. Nu niet gemakkelijk in een stoel, maar ongemakkelijk op een krukje, wel een rood krukje. Alle leden hebben precies hetzelfde kloffie aan, ook onze Mariska. Is dit werkkleding in drievoud, volgens principe 1 aan, 1 in de was en 1 in de kast, gesponsord door Piet Somers, of is deze foto op dezelfde dag genomen als die voor de vorige editie, toen te slecht bevonden, maar nu goed genoeg? Ze staan immers al bij de garderobe op de eerste verdieping richting uitgang. En zo ben ik eindelijk bij de raadsfracties beland. De absolute top van mijn favoriete pagina's, min of meer lachende talking heads
van een nauwelijks waarneembare grijs van André op het eerste fotootje tot en met een gulle lach van Stan op het laatste. Een feest der herkenning. Als ik het voor de zoveelste keer even niet meer zie zitten, ga ik altijd een tijdje naar die kopjes zitten staren. Dat helpt. Ik ben er zo weer bovenop. In deze editie staan ze eindelijk per fractie op alfabetische volgorde. Dat vergemakkelijkt het zoeken op moeilijke momenten. Vooral bij de eenmansfracties. Vier raadsfracties hebben ernstige veranderingen doorgemaakt. Bij Pro Hengelo is de goedlachse Ali, vanaf de publieke tribune heb ik hem vooral zien lachen, vervangen door Frits. Bij het CDA heeft Boer zoekt rouw, Johan, de overrol ingeruild voor het boetekleed en met schaamrood op de kaken plaatsgemaakt voor Hanneke. Bij de PvdA is Imdat vervangen door Belinda. Joost mag weten waarom. Bij Burgerbelangen is George de Appel definitief op zijn eigen terras gaan zitten. En jawel, nu komt hij, vervangen door Wieger. Waar ken ik die man ook weer van? Dames en heren, niet alleen voor alle nieuwkomers, maar ook voor recidivist Wieger een hartelijk applaus. Op Wieger na had ik van genoemde plaatsvervangers nog nooit gehoord. Arme Annie van de tweemansfractie, was je maar een eenvrouwsfractie, lijst Doornbos, dan zou ik zeker op je gaan stemmen. Herinneringen komen boven, ik val weg in somber gepeins, word opeens heel moe, val in slaap, de gemeentegids 2017 valt uit mijn hand. Hoed u voor politici, dames en heren, het zijn net journalisten. Wist u trouwens dat de TC Tubantia een fact-checker app cadeau doet aan nieuwe abonnees? Zo van, trek Pier van Dijk de stekker eruit. Even de app raadplegen. Dank u wel. Oké, dezelfde vragen voor onze nieuwe gasten aan tafel. Maarten Hollander, Partij van de Arbeid, Leo Jansen, lokaal Hengelo en Maureen Muller van het CDA. Maureen, om met jou te beginnen. Keer jij terug naar de volgende raadsverkiezingen, maart 2018? Ja, dat is een voorspelbaar antwoord. Hè. Dat ligt er natuurlijk aan of de leren mij willen en of mijn collega's mij daarin steunen. Maar als het aan jou ligt? Ja. Als het aan mij ligt, zeker. Ja, ja. Ik ben net een halfjaartje bezig en we hebben een heel leuk team staan met overwegend de neus dezelfde kant op. Dus dan gaat het erom of jij de sollicitatiecommissie kunt overtuigen. Ja, krijg allemaal gelijke kansen. Dus ja. Het is solliciteren en afwachten. Dat is mooi. Ja. Leo Jansen, keer jij terug naar de verkiezingen in maart 2018? Daar ben ik nog niet uit. Waar hangt het vanaf? Nou, als ik even kijk naar lokaal Hengelo. We hebben daar nu een professionele organisatie te staan. We hebben een enorm enthousiast team. Krijg steeds meer aanhang. We hebben een website die het beste bezocht wordt van alle websites van de politiek. We merken aan alles dat... Niet alleen door jouzelf? Nee, gelukkig niet. Dat zou te veel eer zijn. Ja. We hebben een fantastisch team. Mm-hmm. Ik zeg, we krijgen steeds meer aanhang. Er komen steeds meer mensen bij die zeggen van ja, lokaal Hengelo heeft een ander geluid. Oké, we komen zo op terug. Maarten Hollander, Partij van de Arbeid, jij hebt al aangekondigd dat je stopt. Ja, dat klopt. Kun je dat toelichten? Waarom? Dat kan ik. Ik heb volgend jaar 3 periodes in de gemeenteraad gezeten vanaf 2008. Dus 10 jaar heb ik er dan op zitten. En ik vind het heel gezond als je als raadslid ook, of als politicus in het algemeen, na een aantal periodes zegt van na mij weer anderen met een fris en met een nieuw geluid. En ik denk dat moment voor mij nu gekomen is. Ook terugkijkend even naar de uitslag Tweede Kamerverkiezing. Nu kan het zijn dat het de indruk wekt dat de kapitein het zinkschip verlaat. Ja, dat kan zijn. Ik had dat besluit al aan het begin van deze periode voor mezelf genomen. Mm-hmm. Mijn fractie wist het ook al een jaar, dus het heeft niks met die verkiezingsuitslag te maken. Ik vond het wel belangrijk om mijn partij en ook de leden van mijn partij vroegtijdig van mijn keuze op de hoogte te stellen. Zodat de partij ook voldoende tijd heeft om te kijken naar een goede opvolger. Speelt er voor jou wel mee, zeg maar, een PvdA, een winning mood?
Is natuurlijk veel leuker dan een Partij van de Arbeid die geëuthanaseerd wordt, zou ik bijna zeggen. Nou, zover is het gelukkig nog lang niet. De Partij van de Arbeid is nog altijd erg strijdbaar. Maar goed, dat we een flinke tik hebben gehad bij de verkiezingen, dat kan ik niet ontkennen. Ja, maar, dat speelt voor mij geen rol. Ik heb altijd gezegd, okay, 3 periodes is voor mij het maximum en daar zit ik straks aan. Nou, maar dit is toch ook, als je kijkt naar de 2 laatste gemeenteraadsverkiezingen, is PvdA van 16 naar 9,1% stem van de stemmen in Hengelo gegaan. Ja. Bijna gehalveerd. Nu, ja, dan is het bijna gehalveerd. Ja. Dan vertrekt de partijvoorzitter nog eens. Ja. Wat gaat dat doen als, ja, als je kijkt naar de gemeenteraadsverkiezing 2018? Ja, je ziet de teruggang in het aantal zetels loopt eigenlijk gelijk op met ook wat je de landelijke trend van de Partij van de Arbeid, hè, die je ziet. En ik denk dat wij heel veel hele goede mensen hebben en ook mensen die dat prima van mij kunnen overnemen volgend jaar. Dus dat mag daarin geen beletsel zijn. Ik geloof er echt in dat het in de politiek gaat om ideeën en standpunten als partij. En dat het daarin niet zo heel veel uitmaakt wie die standpunten verkondigt. Ja. Leo Jansen, als we terugkijken, uiteraard Tweede Kamerverkiezingen, maar ook gemeenteraadsverkiezingen. Zijn geen cijfers van Lokaal Hengelo. Wat gaan jullie doen volgend jaar? Nou, laten we eerst eens even naar die cijfers kijken, als ik dan mag. Mm-hmm. Want daar heb ik me ook wel eens even in verdiept. Even mijn collega aan de rechterkant. Die is zelf in de Tweede Kamer naar 6,24% gegaan. Van 28,45 naar 6,24. Je ziet een enorme trend van partijen die, wat ik noem pluspartijen, worden afgerekend door de kiezers. Partijen die met prachtige verkiezingsprogramma's komen, maar daarna ook heel gauw weer onder in de la liggen. Als je kijkt naar een partij als Lokaal Hengelo, kijk naar mijn vorige partij, waar ik toch meer de oprichter van ben, die vooral probeert om dicht bij de mensen te staan, die vooral probeert om een partij te zijn waar mensen ook een luisterend oor hebben, dan denk ik dat we voor Lokaal Hengelo nog een enorme winst kunnen maken. En ik denk dat dat ook gaat gebeuren. Maakt het voor jullie wat uit dat de PVV wel of niet meedoet? Voor ons maakt dat niks uit. Ik heb het stukje van Twents Krant Twantia gelezen. Verkeerde mensen geïnterviewd volgens mij, maar dat zeg ik er ook maar even bij. Ik las de reactie. Ja, welk stukje? We hebben 150 artikelen per dag. Nou ja, ik zag dat Floor van der Grauw werd geïnterviewd. Die had het over kleine problemen. Ik zag dat, als ik kijk naar de verkiezingen, dan zie ik hier in Hengelo dat de PVV 6180 stemmen, 12,13% heeft gekregen. Dat is, de SP heeft niet veel meer stemmen gekregen. 65,99, krap 13%. Dan denk ik, dat zit ergens. Hè? Mensen stemmen op partijen waar ze zich prettig bij voelen. Soms zijn het ook proteststemmen. Ja. Dat zal zeker bij de PVV aan de orde zijn. Maar het geeft wel een signaal af. Dat signaal in Hengelo, die eigenlijk wordt weggedrukt, ook door een partij als de SP. Er zijn geen kleine problemen. Als we kijken naar warmtenet, ja, als we kijken naar het stadskantoor, waar men tegen de wil van de inwoners dat toch heeft doorgedrukt. Als we kijken naar het WTC, kijken naar de hopen geld wat over de balk wordt gegooid, want als we over een warmtenet hebben, is gewoon 20 miljoen. Ja, die verspillingspeter die op jouw site staat, die heb ik gezien. Ja, ik heb het idee dat je heel prettig voelt bij de PVV. Ja. Ook omdat op de website van jou staat, partij rechts van het midden. Ja, nou wat is... Dus, maar klopt dat wat ik zeg, ja, dat jij je prettig voelt bij de PVV? Ja, ik weet niet hoe je daar aan komt. Partij rechts van het midden. Jij profileert je nu als partij rechts van het midden. Lokaal van Hengelo. Wat is rechts en wat is links ondertussen? Dat lijkt erop alsof je ook in die vijver wilt vissen. Wat is rechts en wat is links? Even de uitleg vanuit mijn kant. Kijk, vroeger was het allemaal makkelijk. Links was progressief, was vooruitstrevend. Rechts was conservatief en behoudend. In het midden zat het CDA, keek naar alle kanten en pikte overal maar wat van mee. In deze tijd is dat anders. Links en rechts, ja, als links is elite. Nee, maar beantwoord het. Ik snap het. Nee. Maar je gaat een heel filosofisch verhaal houden. Dat doen we straks. Klopt het dat jij bij de goed gevoel hebt bij de PVV? Dat je zou kunnen samenwerken met de PVV?
ik kan met iedereen samenwerken als dat maar met open vizier is. Als ja. dat maar met open vizier is. Dat is nu in Hengelo niet. Hmm. Uitsluiten, achterkamertjes, houden we niet van. Lokaal Hengelo is van een open vizier. Hmm. Je probeert richting de mensen wat te doen. Niet wat partijen nu doen van wij maken het uit. Als we even kijken naar de auto, de grijze container. Hoe makkelijk dat door een wethouder van het CDA aan de kant wordt geschoven. Ondertussen 11% van de huishoudens in Hengelo heeft al gezegd wij willen dat niet. Maar als ik jou zo hoor, Leo, is er nog genoeg te doen. Jij komt gewoon terug. Begrijp ik. Er is een heleboel doen. We hebben een prachtige partij. Nee, maar jij wilt terug. Jij druk mee bezig. Ik heb het idee dat je terug wilt komen. In maart 2018. We wachten dat rustig af. Ik zeg, ik ben daar zelf nog niet uit. De partij moet dat natuurlijk ook willen. Want we zijn wel een partij met een bestuur. Ja. We zijn een vereniging. We hebben leden. We hebben, wat ik heb begrepen, meer leden dan welke lokale partij hier in Hengelo ook. En dus, ja, die partij, die zal het... Die leden, de vereniging, het bestuur, die zal het moeten uitmaken. Ik wil toch heel even, ik onderbreek je even, want we hebben nog een gast meer aan tafel. Zo niet aan het woord gekomen, Maureen Mulder, CDA. Ja. Coalitie, zit daar 2018, heeft CDA weer een wethouder? Ik denk het wel, ja. Heb je, voor ik ga ervan uit, ik denk echt dat we in de lift zitten, ook gezien de verkiezingsuitslag. Gezien het vertrouwen wat dus toch in onze partij gesteld is. Dus ik denk dat we meer doen. Hoe ziet de coalitie eruit volgend jaar? Dat dacht ik al wel dat er zo'n vraag zou komen. Nee, ik heb geen idee. We hebben de vorige gasten aan tafel hebben de vraag gesteld. Is alles mogelijk? Zijn er partijen met wie je graag samenwerkt? Zijn er partijen met wie je zegt bijvoorbeeld niet in een coalitie met... Wat mij betreft, en dat heb ik ook uitgesproken sinds dat ik fractievoorzitter ben in verschillende overleggen. Vanmiddag zelfs nog met Gesine Knecht geluncht. Dus wat mij betreft, positief en open voor alles. Ja. Ja. Pro Hengelo is dus ook een serieus alternatief, want 3 jaar geleden ging dat hartstikke fout. Ja, het zou heel goed kunnen dat we elkaar vinden. Dat was voor die tijd geregeld, hè? Dus, voor de verkiezingen. Nou, klopt, dat is voor die tijd. Ik was er niet bij, ik zou het niet weten. Jij was er toen niet bij. Nee. Dus, nee, zo niet weer, is jullie conclusie, hè? Oké. Dan zeg ik het maar even. Voor de verkiezingen al geregeld. Voor de verkiezingen was geregeld, dat was duidelijk voor iedereen. Dat weet Maarten ook. Ja, ik wil dat echt bestrijden. Ik kan die onzinverhalen die worden voortdurend herhaald. En dat mag ook hoor, dat is prima. Ik vind alleen wel jammer dat dat ook het vertrouwen in de politiek aantast. Het is echt volstrekte onzin dat daarvoor de verkiezingen de vorige keer afspraken over zijn gemaakt. Wat wel gold, was dat er partijen waren die elkaar op inhoud en op mensen goed konden vinden. Maar Pro Hengelo is nu een serieus alternatief, begrijp ik. En dat was toen niet zo. Wat ons betreft is iedereen een serieus alternatief. Ja. Als dat een partij is waar je goed mee samen kunt werken, wat betrouwbaar is en waar je elkaar kunt vinden op bepaalde dossiers. Ik bedoel, uiteindelijk zit je niet alleen in een college. Nee. Hè? Dus je moet het samen doen en elkaar op hoofdlijnen daarin kunnen vinden. Ja. Dus ik sluit niemand af. PvdA, volgend jaar weer coalitie? Laten we eerst die verkiezingsuitslag maar eens afwachten. Ik heb altijd gezegd, in ieder geval voor de vorige verkiezingen, je zult echt een aantal zetels moeten hebben, wil je meedoen in een coalitie. Met 1, 2, 3 zetels meedoen in een coalitie, daar moet je echt niet aan beginnen. Dat zal de Partij van de Arbeid denk ik ook niet doen. Dus wij gaan eerst echt die verkiezingsuitslag afwachten. Ja. Voor Lokaal Hengelo, hoe ziet de coalitie eruit 2018? Ik zou het niet weten. Laten we alsjeblieft eerst de verkiezingen maar afwachten. Ik denk dat er wel een enorme verschuiving gaat komen. Is Lokaal Hengelo genegen om een coalitie te gaan vormen, om mee te doen aan een coalitie? Nou, we doen voor de eerste keer in de verkiezingen mee, dus je moet niet zo'n grote broek aan trekken. Laten we eerst zorgen dat we een flink aantal zetels krijgen en dan zien we wel verder. Ik denk niet dat de standaardpartijen op Lokaal Hengelo zitten te wachten. Ze zaten ook niet op Pro Hengelo te wachten, dat heb ik ook begrepen. Maar kijk, ik sta niet verbaasd te kijken dat er nu, want ik hoorde ook de SP in de vorige sessie dat. Kijk, als je nu 3 jaar lang, als je kijkt naar de andere lokale partij, grote lokale partij Pro Hengelo, eigenlijk alleen maar meedoet met de coalitie. Nauwelijks oppositie voert, dan doe je goede sier met de partijen die als standaard in het college altijd zitten. Ik zie dezelfde trend ook bij de VVD, zie ik dat komen. Lokaal Hengelo zal daar niet aan meedoen.
Nou, er zijn toch wel onderwerpen waarbij je duidelijk het verschil ziet, coalitie, oppositie. Dat moet ik inderdaad wel... Ja, ik als puntje op paaltje komt, dan, en er komt op stemming af, als het over geheimhouding gaat, als het om warm daarnet gaat, al dat soort dingen meer, dan trekt men toch de achterbroek aan. Ja. Kom ik zo op terug. Maar, want ik zie dat jij wat wil zeggen, maar hou hem vast. Nou, weet je wat ik heel kort... Er zijn al meer grote winnaars hier, hè? D66 heeft gewonnen. Ja. GroenLinks heeft eigenlijk verhoudings geweest, zelfs het meeste gewonnen. Ja. Verviervoudigd. Ja. Dus dan denk ik van... We krijgen een heel andere opslag misschien maar we wel. Hebben in Hengelo geen Jesse Klaver. Nee, maar we hebben wel andere leuke mensen. Okay. Nou, de Elsker. Gaan we zien hoe hij die gemotiveerde speeches houdt. Ja. Wachten we dat af. Ja. Want we gaan eerst luisteren naar muziek. En dat is Tom de Visser. Tom, je zit er niet alleen. Wie zit er naast je? Jodel, mijn gitarist. Kijk. Want we gaven het net al aan, het begin van de uitzending, jij volgt je studeert in de popacademie in Enschede, komt van oorsprong uit Uden. Nou is voor jou het hele succes begonnen, geloof ik, X-Factor 2011. Ja, het was nog niet echt een succes, maar daar ben ik ook begonnen met tv. Nou ja, als ik me goed heb laten informeren, heb je de finale wel eens wel niet gehaald, maar ben je toch een heel eind gekomen toen? De laatste 50 toen. Ja. Ja. Nou, hetzelfde geldt 2016 in herkansing bij Idols. Dat ging beter, geloof ik, hè? Ja, toen tot de halve finale. Dus, En nu? Nu studie afmaken, veel optreden, een EP uitgebracht, een revealed. En bezig met nieuwe nummers en een nieuwe EP. Oké, en het nummer dat je nu voor ons gaat brengen, komt het van je EP? Ja, het heet Unrevealed, de titeltrack. Nou, dames en heren, Tom Visser. Oké. Okay. Seen so many things, so many places, without taking a single step into this world. Pink skies filled with stars, all kinds of races. She has always been dreaming since she was a little girl of mountains filled with trees that she would climb in, disappearing in the clouds. Reaching higher than her own imagination, but there's no room for doubt. But never will she know how it really is out there, 'cause the only way she wants to see the world is on screens and in books that she reads in her room, too afraid to go out and get her. But it's okay, she doesn't mind. She will always have her dreams. She will never be disappointed, 'cause something's not as it seems. It's like a magic trick that will stay sooner or later, that this self-created place is just an escape, and you can't escape forever. But never will she wake up to really go out there, 'cause the only way she wants to see the world is in this better place, where she is a creator of a world where she'll never get her. But it's okay, she doesn't mind. She will always have her dreams. She will never be disappointed, 'cause something's not as it seems. It's like a magic trick that will stay. It's like a magic trick. It's like a magic trick that will stay unrevealed.
Tom de Visser. We horen straks nog enkele nummers van Tom. Mogelijk, hè? We zijn een onderdeel van het programma. Als er iemand uit de zaal is die vragen heeft aan gasten nu aan tafel, of misschien aan de gasten uit vorig blok, opstel in rijen van 10 hiernaast. Ja, het kan. De ruimte zat. Ja. Maureen, ik ga intussen gewoon door met mijn vraag. Maureen Muller, CDA. Gerard. Zijn jullie iets vergeten in het collegeprogramma afgelopen 3 jaar, waarvan jij zegt dat moet in het komende collegeprogramma absoluut moet erin? Ja. Want? Wel iets wat erin staat, maar wat er met stip naar boven in moet met veel meer geld is de binnenstad. Dat geld is te weinig om in korte tijd veel te realiseren. Dus dat zou gewoon echt structureel en of we het voor elkaar krijgen, weet ik niet, gewoon 2-3 miljoen de komende 4 jaar naartoe moeten. Dus om daadwerkelijk een verschil te kunnen maken en om het hard aan te pakken. Want dus dat gaat bij de formatie wat de CDA betreft, gaat dat bovenaan staan? Binnenstad sowieso. Maar jullie hebben nu een wethouder binnenstad. Ja. En ik weet dat Marcel hard werkt, maar we zien heel weinig van verandering in de binnenstad. Ja, er komt dus ook, al met al gebeurt er natuurlijk echt daadwerkelijk wel wat, maar het geld moet erbij. Ja. Er liggen nog tonnen op de plank, mevrouw Muller, te wachten totdat meneer Helfrink, uw wethouder, het uit gaat geven. Ja. Ja. Volgens mij zou dat eerst maar eens moeten gebeuren. Ja. Nou, volgens mij komt dat. We hebben een politieke markt met een verschuiving zodat de Enschedese straat onder andere gerealiseerd kan worden, dat wonen in de binnenstad mooier gaat worden, de gebiedsomgeving. Wij hebben gewoon miljoenen nodig. Ja, maar wat de PvdA zegt, er liggen tonnen, er gebeurt niks. Is de binnenstad wel in goede handen bij het CDA? Of zou je moeten zeggen, na de volgende verkiezingen, na de formatie, haal die binnenstad portefeuille weg bij het CDA en geef die aan de SP of nog beter aan de VVD? Aan de VVD? Nou, misschien duobaan. Misschien gaat de binnenstad naar een wethouder van Lokaal Engelo. Dat zou ook kunnen. Dat lijkt me een heel goed idee, moet ik eerlijk zeggen. Want ik weet me nog te herinneren dat we een prachtig programma hadden waar duizenden Hengelo's op af zijn gekomen in het stadhuis. Hengelo, we zitten op goud. Onder bezielende leiding van een CDA-wethouder. Er is niks van terechtgekomen. 10 jaar geleden? 10 jaar geleden, toen zat ik al in de raad. Frans Kattenpoel heeft er onlangs toch op gewezen. Dat rapport Hengelo, we zitten op goud met allerlei mooie dingen voor de binnenstad. Prachtig. Dat rapport is begraven, naast de kerk. Ja. En de bedoeling was om het op te graven na 10 jaar, om te kijken wat er allemaal van terecht was gekomen. Volgens mij staat er een kruis op, hier rust in vrede, de binnenstad. Dus met een CDA-wethouder heb ik daar niet veel fiducie in. Met alle respect, zegt het zelf, maar een wethouder wordt goed betaald om gewoon te werken. Even voor alle duidelijkheid. Hè? Als hij niks zou doen, dan moet hij heel gauw wegwezen. Dus het is alleen maar goed dat die wethouder... Maar die wethouder houdt zich niet echt bezig met de binnenstad. En als ik nu de prachtige verhalen hoor, ik heb ze laatst ook al gehoord van mevrouw Muller, van we gaan dit doen en we gaan dat doen. Allemaal retorisch, denk ik. Ik denk dat het er niks van terecht komt. Ik denk dat een hele nieuwe wind moet gaan waaien. Die hoop ik ook in 2018 gaat waaien. En alstublieft geen wethouder van het CDA meer voor de binnenstad. Maar, dat wordt het echt niet. Wat ik niet begrijp, Maarten, je gaf net aan, er liggen tonnen op de plank voor de binnenstad. De huidige wethouder, even kort door de bocht, die komt niet in beweging. Het geld ligt er nog steeds. PvdA is ook een coalitiepartij. Er wordt samen een college gevormd. Waarom krijgt die partij de andere collegepartij niet in beweging dan? Nou ja, wat we zien is dat in die moeilijke tijden, 4 jaar geleden, we hadden geen cent te maken. Hè. We zaten vol in de crisis, vol in de bezuiniging. Toen is er 1 miljoen euro vrijgemaakt voor de binnenstad. Ontzettend belangrijk. En als ik nu dan zie dat ruim drie jaar later van dat miljoen wat toen is vrijgemaakt nog tonnen op de plank liggen. Ja dan, en dat heb ik in november de wethouder ook bij de behandeling van de begroting op aangesproken. Van wethouder, we willen wel boter bij de vis gaan zien. Dus nu zie ik eindelijk inderdaad plannen komen voor de Enschedese straat. He, maar er liggen ook nog een aantal tonnen bijvoorbeeld voor het herverkavelingsfonds, tegengaan van de leegstand. Ja. Nou, daar zijn nog steeds geen plannen voor. Daar zullen echt dingen voor moeten gebeuren. En daar spreken wij die wethouder ook voortdurend op aan. Maar er zullen wel plannen moeten komen. Dus vrij bleek. Nou, waar mij vooral op zit, is dat ik de CDA nu hard hoor roepen, onvoldoende geld, we doen daar te weinig aan. Ben ik helemaal met het CDA eens. Ja. He, maar dan vind ik wel, dan moet die wethouder van hetzelfde CDA ook wel boter bij de vis gaan leveren met het geld wat er wel is.
Nou, volgens mij weet de heer Hollander echt wel dat de plannen er liggen. En dat als het goed is en wordt in de raad besloten, wat nu in de politieke markt is, wonen boven winkels, hebben we eind dit jaar met een beetje geluk en anders begin volgend jaar de complete Enschedese straat ontwikkeld. Als zijnde de ruggengraat en het plan van de SEH, wat weer goed om de tafel zit en in goed overleg zit. Tevens een gebiedsontwikkeling voor de rest van het winkelkerngebied. En meneer Hollander weet echt wel dat er miljoenen op dit moment op andere manieren gevraagd worden qua besteding. De tekorten in de jeugdzorg. Nou, je zegt dus 2,7 miljoen. Dus het is geen goede verhaal. Nee, helemaal tegelijk, want dan zijn we niet met verstaanbaar. Hier zijn twee coalitiepartijen, ja? Ja, die op een of andere manier dus niet met elkaar eens zijn, want er ligt nog veel op de plank, daar heeft heel Hollander ook gelijk in. Maar als je ziet hoeveel geld er over de balk is gegooid. Ja, hebben we het over gehad, die verspillingsmeter. Nee, maar even, ja. Als we alleen al kijken naar dat warmtenet debakel, ja. Als we kijken naar het BTC, als je dat geld in de binnenstad had gepompt met een prima plan met Hengelo, we zitten op goud. Ja, ik snap je. Maar ik wil dan hadden we al heel wat anders gehad. Ik wil even terug naar wat Maarten zegt. Ja. Ik snap jouw verhaal. Wacht even. Ja, ik snap jouw verhaal. Ja. Miljoenen ga je verzorgen straks. Nu liggen er nog tonnen te besteden. Ja. Ja. Waarom maakt die wethouder van CDA-huizen zich niet zichtbaar? Ja. Door iets te doen in de binnenstad. Nou, ik denk dat heel veel dingen wat er gebeurt, en ook als je kijkt naar bijvoorbeeld het wonen in de binnenstad, en daar heb je verschillende voorbeelden van wat wel gerealiseerd is of wat aangepakt wordt op dit moment. We hebben de Telgen wat ontwikkeld wordt, we hebben een badhuis wat ontwikkeld wordt. We hebben een aantal groene stroken waar nu gebouwd gaat worden, Dennenbosweg. Dus we kunnen wel zeggen, er gebeurt niks, maar er gebeurt daadwerkelijk wel veel. En op de hele begroting, maar met name een miljoen per jaar voor de binnenstad, is een beetje flauw, meneer Hollander, wat nee, u nu gaat doen. U mij geen moment zeggen dat er niets gebeurt in de binnenstad. Er gebeuren goede dingen in de binnenstad. Het enige wat ik zie gebeuren, is dat u heel hard roept, er moet meer geld naar die binnenstad, ja. Meer geld naar de binnenstad. Terwijl u tegelijkertijd zelf een wethouder heeft met een volle portemonnee met geld voor die binnenstad. En dat snap ik. Okay, nou, nog die tonnen is te weinig om het allemaal te realiseren wat er gerealiseerd moet worden. We zitten aan het eind van de uitzending alweer. We kunnen straks nog even doorgaan. Ja, als er door. Interesse voor is, dan doen we dat ook zeker. Ja. Voor de luisteraar thuis moeten we nu afronden. Maureen, jij gaf heel kort aan geld naar de binnenstad. Leo Jansen, één punt. Wat moet er gebeuren? Ja, het speerpunt van lokaal Hengelo zal de binnenstad gaan. Binnenstad, PvdA. Ja, Partij van de Arbeid, altijd eerst werk en sociaal beleid. Oké, dank u wel. We moeten afronden. Dank u wel. Tot zover.